1 miljard euro is een soort geld. Maar de investering is nodig om Friesland en de andere noordelijke provincies beter bereikbaar te maken. Treinen zitten chockvol in spitshoeren. Dus komen er meer en langere treinen. De veiligers op en om het spoor moet wel verbeterd worden. Vooral bij onbewaakte spoorovergangen. Dierlijke ongelukken als jij dit hier in Haas, maar je net wegbarren. Een hinderpunt voor u is bloot ik de overwegen. En daar ben we nou maar een stevig plan bezig. Het is vaak geen wedstrijd net nodig binnen om ze op te rommen. Of dat we alternatieven verzinnen kunnen. Want we begrijpen heel goed dat mensen niet rennen en mensen niet fietsen. En boeren niet een loon aan de andere kant van het spoor hebben. Dat je net samen steeds kunnen van voortellen dat ding. Dat we nooit denken moeten aan oplossingen. Maar wij willen graag van die overwegen af. Als het om de toekomst op een wat langere termijn gaat, onderzoekt de provincie en Arriva de komst van elektrische treinen. Dwarsem maar heel duur, zei Eringa. Hij denkt dat treinen op waterstof reëler binnen. Wij willen overal wel stroomtrieën zetten, een portaal opbouwen. Maar als het net nodig is en je keer maar besteedend spoor toch de trein aan te passen, het oplossen en de dieseltrein van het spoor hebben, dan is dat een mooi alternatief. In de gemeentepolitiek van Smellingelaan is de komst van de Zuiderzeelinie alweer te sprake komen. Een spoorlinie uit het westen via Jereveen en Drachten naar Greensta. Dat liep het ProRail-baas Eringa net het beste plan. Hij zocht meer in vlugge rieden over de bestaande sporen. Ik vind het wel mooi om op bestaande sporen zo volle mogelijk treinrijden te laten en zo hard mogelijk. Dus met volle snelheid een soort trein op bestaand spoor, dat is denk ik de opgave die we als eerste hebben. En als dat blijkt net genoeg te wezen, dan komt de vraag, moeten we er nog meer spoor bij lezen.